Manon Skeepstra die direct de bal naar het perk brengen zal en dwart zij wat de weg in. Op deze net al te klikke keers. 4 om jouwer en 6 gelijk. Kijk zij de partij voor de streek loeken. Brengt de bal tussenin. Aukje van Kuken in de ronde trok. Die bal heel heeg. Dan kan Manon Skeepstra zelf. Rutter, ja, die hoed dat ze de 4. Ja, ze slaat hem weer weer om. Jongen, wat een drama van het betoer van Iris van der Veen, Boukje Albers en Manon Skeepstra. Zo de bal te plak lezen en dat het correct over de kweerline. En daarmee is de partij volslijn in het liekwicht 5 eerste gelijk. Is het Aukje van Kuken die deze bal opslacht. Brengt de bal achterin bij Boukje Albers. En die rekken die bal. Zeggen hoe dat de bobber gaat. Of kinderen. Ja, die gaat de bobber winnen. En daarmee hebben wij voor de tweede keer Joert alles onder de hang. 4 eerste gelijk, 6 gelijk. Terwijl deze prachtige bobberslag van Boukje Albers. Aukje van Kuken. Dan liet het uit, maar de bal komt plat van iemand bij ons Skeepstra. Die weet er dan een keertje van te mooi zien. 4 eerste gelijk, 6 gelijk en een keertje aan meters 2 heel ver de middellijnen. De dames peppen elkaar nog een keer op. Alles maar in deze opslag lezen op die 4 eerste gelijk, 6 gelijk. En die keert bij de middellijnen. Ze weet, als er voorin komt bij Sjoukje Visser, dan moet er plat wezen. En achterin bij Aukje van Kuken is het risico altijd van de boetenslag. Ik denk dat ze er vergeet om deze bal gewoon maar gang voorin te brengen. Op Sjoukje Visser. Manon Skeepstra. Het zei het weer goed. Rug tussen de heren. Komt ze, brengt de bal. Ja, heeg tussenin. Dan is het Aukje van Kuken die de prachtig onderstapt. Op een schitterende wijze die bal pakt. En daar mooi de bal boppen. Op 4 eerste gelijk en 6 gelijk beslikt zij de partij. En Iris van der Veen, Boukje Albers en Manon Skeepstra. Dochter van de lijst al. Naar een 4 om 12 voorsprong. En een 4 om 4 voorsprong. Je toer 4 mooi koorziger, Sjoukje Visser en Aukje van Kuken naar de tweede omloop.